De vlagen op het tieken hingen heel stok. De basisschool in het dorpje dicht naar een volle strijd. En dat is voor gewoon inwennersreden genoeg voor Iepenbier vertrierd. Schande, jammer. Een domper. De dag is we hebben vanmiddag een feestje, maar de dag is wij. Het rekkert de dik 300 dorpsbewoners. De voorzitter van Pleegstelijk Belang had het te dreig mee dat de squalle al voor een deel leeghel is. Dat doet heel veel met mezelf. Ik ga zelfs ben op squallen. En het doet natuurlijk heel veel voor het dorp. Het dorp is op dit moment, dat zie je in een rouwstand. Je ziet ook overal vlaggen hangen. Dus dat zei genoeg, denk ik. Op het tieken is ze benauwd dat jonge gezin ten voor orenplakken kiezen. Hoe dan ik, de squalbeer, maar de nou naar omliggende dorpen, als De Pijn of Jestermaar. De squalle staat midden in het tieken, het staat in het hart van het tieken. Ze gaan alle baan, van alle kanten komen ze hier naar het squalle daar. Dus het is echt de leverhiet in het dorp. En dat zal de mensen na de vakantie heel oors wezen. De werkelijkheid is dat de band al hier kant uit gaan. Al hier kant uit naar wel 4 of 5 verschillende squallen. Dus ja, de band van Rutten was kort.